네. I wanna love you. Bueno,
November. We hebben een hele positieve aan tafel. Een matig positieve verhaal. Zullen we hem wat de hele tijd aan het woord slaan? Dan kom je zo bij de bel, maar laten we eerst even naar het Nederlands elftal gaan. Dat is naar huis in Nieuw Stekelenburg. We gaan denk ik voor de laatste keer dit WK naar jou schakelen. Ga je Kansas een beetje missen, Jeroen? Nou eerlijk gezegd niet zo heel erg. We hebben hier echt een prima periode gehad, maar het is nou niet zo dat ik je aanraad om als je een roadtrip door Amerika overweegt, om daar een hele lange stop van te gaan houden in de Kansas City. Want als die niet getraind wordt door de Nederlands elftal, is hier echt waar weinig goed. En als dat al het hoogtepunt is, dan weet je het wel in Kansas City. Ja, gisteren zeiden Adil Ramzi en Kenneth Perez hier aan tafel dat Nederland eigenlijk zijn identiteit heeft verlogend door zo verdedigend te spelen. Vond je dat ook, Wim? Ik vond het wel wat defensief, ja. Dat mag zijn. Maar vind je het ook niet dat het
Ano pala isipan doon? Basta nakita. Tama kasi siya sa fal. Sabi mo ba? Sana nga ganun ang mangyayari, no?
Wat bij Tina? Kijk ja.
Bakit? Mas maganda yung earnings kung ganito yung ginagawa mo sa pag-upload ng mga picture post dun sa account mo. Kapag nakaka-carousel post sila katulad nito. Mas maganda kung ganito yung ginagawa mo sa pag-upload ng mga picture post sa account mo. Kapag nakaka-carousel post sila katulad nito. Mas maganda yung earnings kung ganito yung ginagawa mo sa pag-upload ng mga picture post dyan sa account mo. Kapag nakaka-carousel post sila katulad nito. Mas maganda yung earnings kung ganito yung ginagawa mo sa pag-upload ng mga picture post dyan sa account
Dyan sa account mo. Nakaka-carousel post sila katulad nito. Maganda yung earnings kung ganito yung ginagawa mo sa pag-upload ng mga picture post dyan sa account. Maganda yung earnings kung ganito yung ginagawa mo sa pag-upload ng mga picture post dyan sa account. Post sila katulad nito. Maganda yung earnings kung ganito yung ginagawa mo sa pag-upload ng mga picture post dyan sa account. Post sila katulad nito. Why are you watching that? Why are you watching that?